Halloween komt steeds dichterbij. Hoewel dit in Nederland niet zoveel speelt als in andere landen, is dat bij in ieder geval één Leidenaar wel zo. Ruim 14 dagen lang is de Leidse Niels van Hameren bezig geweest om zijn huis om te toveren tot een spookhuis. En het resultaat mag er wezen. Halloween en alles wat met horror te maken heeft is mijn grote hobby al ruim 10 jaar lang. En zo, ik heb nu inmiddels zoveel Halloween spul dat ik dacht, waarom maak ik niet gewoon een loopspookhuis? Zijn woonkamer hangt vol zwarte doeken, poppen en andere decoratie. Een echt woonhuis is het dus niet meer. Ja, ik leef een beetje in de keuken en een beetje in de slaapkamer nu. Het is een beetje wennen en een beetje vreemd in het begin. Maar ja, als ik kijk wat ik er nu voor terug heb, super gaaf. Niet alleen Niels zelf kan genieten van zijn creatie. Voor iedereen die toevallig langskomt of ervan af weet dat het er is en het aandurft om er doorheen te lopen. Dus als ze het durven, dan mogen ze. De Leidenaar heeft dus groots uitgepakt. Dat dit in Nederland niet groot is, vindt Niels erg jammer. We nemen sowieso van het buitenland heel veel feestdagen al over. Dus waarom kan Halloween niet wat groter? Het spookhuis blijft nog wel een tijdje staan. Tot eind november kan ieder die het aandurft binnentreden.